weten. Ik vind het wel een moeilijke vraag, ouder. Hoor. De lege roltape en kaplaarsjes. Hey Emmy, ben je helemaal versierd in het oranje? Goedemorgen en leuk dat je kijkt naar deze nieuwe weekvlog. Het is maandagochtend 7 uur en ik ben aardappels aan het schillen. Ik zal je uitleggen waarom. Het is vandaag namelijk Koningsdag en we doen altijd met een groepje vrienden gaan we ontbijten met stampot. En dat doen we altijd bij iemand thuis. En dan is er altijd eigenlijk wel een vaste kok. Maar ja, we mogen dit jaar niet de deur uit met Koningsdag. Dus we hebben nu bedacht om allemaal zelf een stampotje te maken. Dat zelf op te eten en dan te zoomen tegelijkertijd. Dus het ontbijten met stampot gaat gewoon door. Maar dan even wat anders dit jaar. En met een minder lekkere stampot. Want eerlijk is eerlijk, die stampot is altijd kei lekker met Koningsdag. Maar ja, je kan niet alles hebben. Dus ik dacht, ik ga nu vast de aardappels schillen. En hoeven straks alleen de andijvie en zo te doen. Dus vandaag is het Koningsdag. Ik ga je vandaag meenemen, maar ook de hele week. Ik hoop dat je het leuk vindt. Doe vooral een duimpje omhoog als je er zin in hebt. En dan zie ik je zo dadelijk weer. Ik denk als we stampot gaan eten. Lekker. En we gaan gewoon nog ontbijten hoor. Daniel is nu het gewone ontbijt maken. Het is meer een soort snackje, maar toch. We gaan nog geen stampot eten. Ik wil even een update geven. Want ik bedacht opeens spontaan. Hoe leuk is het om een online vrijmarkt te doen, of hoe zeg je dat? Dus ik heb een kleedje gepakt. Wat kleding die ik op United Wardrobe heb staan, heb ik uit de dozen gehaald, uitgestald en op Instagram geplaatst. Ik dacht, hoe leuk is het om online voor een klein prijsje, want ik heb wel de prijs iets lager gedaan dan dat ik ze op United Wardrobe heb. Heb ik die op Instagram gezet en ik heb gewoon al drie pakketjes, oh, daar plak dat los, al drie pakketjes ingepakt. Echt zo leuk. Ik hoop ook echt dat die meiden blij zijn met de items die ik ze zo dadelijk ga toesturen. Dus I like it. Echt heel erg leuk. En inmiddels ben ik de aardappels aan het koken, want het is 10 uur. Oh, we moeten zo Wilhelmus zingen. Daniel houdt er niet van. Ik ook niet echt. Maar ja, als anderen doen vind ik het ook wel leuk. Maar ik ga niet in mijn eentje staan blaren in de tuin. Maar goed, ik ben de stampot aan het maken. De aardappels die ben ik aan het koken. Ik doe wat paprika en champignonnetjes bakken. Die doe ik ervoor doorheen. Dat is heel lekker. En hier is de andijvie. En Daniel is ook super goed bezig. Nog een minuut. Nee, het is 10 uur. Die heeft namelijk mijn kindersitje, of mijn kindersitje, Emma's kindersitje. En de dingen die heb ik voor mijn verjaardag gehad, heeft hij op mijn fiets gezet. Ik vind het zo leuk. Ik kan echt niet wachten dat Emma kan zitten en dat ik met haar kan fietsen. Zo leuk! Dankjewel! Het is bijna stampeltijd. En Emma die slaapt nog. Het is een heel lang deurtje kennelijk. Prima. En dus ik ga even de babyfoon pakken. Kunnen we daar even in smiezen houden. En ja, ik heb toch wel een beetje een Koningsdaggevoel. Door die vrijmarkt van Instagram. En als een roosje nog, kan je het zien? Nou ja, lekker. Zoals ik moe. Door die vrijmarkt en stampot. En allemaal foto's van iedereen in het oranje op WhatsApp. Dus dat is toch wel heel leuk. Ja, gaan we zo stampot eten. Daar sta je dan. Je zag dit moment al zo vaak in je dromen. Daar is het dan. Wie je wist dat zou komen, is eindelijk hier. De W van Willem. De W van Willem. Bakker, stampot, eten. Wie nog koos is die beter weten. De W van altijd Willem. Gaat er altijd een vraag erheen. We zijn inmiddels even verder. Ik heb heel veel dingetjes verkocht, dus we gaan straks even dat allemaal wegbrengen. Maar Emma die slaapt nog. Lekker. Dus we gaan even plantjes zaaien. Dus dat gaan we doen. Of niet zaaien, we gaan ze poten in onze bak. Bij elkaar dan dat het nu is. Kijk jongens, dan kunnen jullie meekijken. Ja, wel elkaar. Volgens mij is dat ook niet helemaal dat het zou moeten. Nee, oké. Okay. Maar ja, maakt het nog uit wat er naast elkaar staat? Ik weet het niet. Echt leuk, lieverd. Oh, word je nat? Ja. Schijten hem maar. Ik heb zelf een frambozen en herfstframbozen. Oh, en wat hebben wij? Oude kruidjes staan erin.
En daar willen we gewoon nog gewoon, zeg maar, etensdingen. Maar dat gaan we nog doen. Echt heel leuk. Kijk dan. En M. Vind je het leuk? Ja. Leuk, hè? Ja, benieuwd of ze het gaan redden. En dan wil ik even van die stokjes. Ja, of ze het gaan redden, ja. Moeten ze ze gewoon goed verzorgen. Van die stokjes erin doen wat is. Dat is wel leuk. Jongens, de moestuin is af. Ik zal jullie even hem laten zien. Hij is heel leuk geworden. We zijn nog even naar het tuincentrum geweest en hebben rucola en knolselderij gekocht. Kijk, oh ja, en iets van mestachtig. Kijk hoe leuk. De rucola, knol en dit zijn allemaal kruiden. En ik heb ook lekker gekookt met rozemarijn uit onze eigen tuin. Op de aardappeltjes heb ik die gedaan. En Daniel heeft een hele, het ziet in ieder geval heel lekker, een salade gemaakt, een hamburger. En Emma, jongens, die krijgt haar eigen stampotje. Ik heb andijvie, heb ik gekookt en gepureerd. En hier komt er aardappelpureetje, maar die is nog aan het opwarmen. Dus heeft ze ook andijvie stampot. Dan wel geen rauwe andijvie, maar andijvie is andijvie. Dus dat mag ze zo lekker oppeuzelen. Het eten was heerlijk. Emma vond de andijvie ook lekker. Verbazingwekkend. En nu zit ze met onze koffer te spelen. Echt te schattig. Ik zei al tegen Daniel, kunnen we niet al haar speelgoed in deze koffer doen? Is toch hartstikke leuk. Maar Daniel, ik weet niet wat Daniels mening was. Ik zal het zo nog eens vragen. Ze is echt heel schattig vandaag. Hey Emmy, ben je helemaal versierd in het oranje? Hey. En weet je wat je dan zegt? Lang leven de koning! Hoera! Hoera! Oh, heerlijk. Goedemorgen, het is woensdag. Gisteren heb ik niet gefilmd. Ik was op mijn werk. Oh, ik moet even uitrekken. Ik was op mijn werk, druk. En toen ik thuis was, moest ik echt even mijn hoofd weer leegmaken. Ik ben hier lekker een beetje aan het werk. Er zijn nieuwe bedels binnengekomen voor de nieuwe collectie. Die wordt zo leuk. Ik kan echt niet wachten. En ja, daar ben ik mee bezig. En nu hoorde ik dat Emma wakker was. Dus die gaan we lekker halen. Ze heeft lang geslapen, dus dat is chill. Emmy, was jij wakker? Hey, ben je zo blij? Hey meisje, was je wakker? Had je zo lekker geslapen? Ja. Heb je konijn nog beet? Laat je hem achter in bed? Kom jij dan met mij mee? Meisje? Kom maar. Ja, dan kunnen we spelen. Zo. Hey. Hey. Moet jij een schone luier? Ja. Jij moet een schone luier. Ik zie het. Mama heeft een beetje koude handen. Hey. Wauw. Wat heb ik hier een mooie baby toch. Hey. Ben je zo druk? Hey, Emmy. Ben je zo druk? Zo, zullen we naar beneden? Wil je dan wat drinken? Emma ligt lekker te spelen en we hebben... ze ligt niet op een kleed trouwens nu. Die was in de was. En ik dacht, kijk eens wat ze vindt zonder kleed. Want ze speelt eigenlijk nooit meer op het kleed. Dan leg ik haar wel op het kleed. En dan rolt ze er weer vanaf. Maar we hebben allemaal speelgoed liggen hier voor haar. En het leuke is, we hebben dus ook allemaal speelgoed. Niet allemaal, maar drie dingen ertussen liggen. Die dus geen speelgoed zijn, maar die ze wel leuk vindt. De kartonnen doos, de lege roltape en kaplaarsjes. Die kaplaarsjes heeft ze nog nooit gedragen. Of, nou ja, ze heeft ze laatst een keer aangehad, maar is ze niet meer buiten geweest. Dus dat zijn allemaal dingetjes waar ze graag mee speelt. Want echt, als ik hier wat laat liggen, wat niet voor haar bedoeld is, gaat ze er naartoe en dan wil ze er daar het liefst mee spelen. Nu ziet ze bijvoorbeeld dit kussen en wil ze daarmee spelen. Dus die doe ik even zo. Uit het oog, uit het hart. Dus ja, is leuk. Ik ben benieuwd of jullie ook nog dingen hebben waar ze graag mee spelen. Ik heb ook in de box... Ik heb daar ook op Instagram een post over gedaan trouwens. Speelgoed waar je baby mee speelt. Kijk, in de box. Het kleed is nu in de was. In de box heb ik altijd water wipes liggen. Daar vindt ze ook leuk om mee te spelen, van die biddendoekjes. En bijvoorbeeld boekje. Boekjes vindt ze ook leuk. Die, kijk, dat is natuurlijk eigenlijk om te lezen, maar zoals je ziet, daar koudt ze ook op. Dus dit is echt een boekje voor haar. Nou ja, dit zijn dus allemaal dingen waar ze dus lekker mee kan spelen. En de bank vindt ze ook leuk. En het kastje ook. Nou ja, ze vindt eigenlijk alles leuk waar je, wat niet echt speelgoed is. Ze speelt ook wel met haar speelgoed hoor, maar... Hé Emmy, je houdt wel niet speelgoed, hè? Ze is op weg. Maar niet naar jullie, maar naar dit.
Dit is koffieprut en kokosolie. Ik ga namelijk voor mijn werk even een leuk documentje maken voor alle papa's. Dat ze een leuk moederdagcadeautje kunnen maken. En dan kunnen ze met hun kind of kinderen een body scrub maken van koffie. En als moeders niet van koffie houden, kan het ook natuurlijk van thee. Ik heb hier zelf een video over gemaakt en ik weet dat ik het een hele lekkere scrub vond. Dus ik dacht, het is misschien wel een leuk idee voor moederdag. Omdat dit gewoon ook allemaal bij de supermarkt te halen is. En ja, waar je geen gekke dingen voor nodig hebt. Want ik snap dat niet alle ouders bepaalde materialen thuis hebben. En je kan het nu ook niet zo makkelijk kopen. Ze willen natuurlijk niet stimuleren dat ze de deur uitgaan. Of in ieder geval, ik wil niemand stimuleren om de deur uit te gaan. Dus, daar ga ik mee aan de slag. Heb ik zelf ook lekker een body scrub, dacht ik. En nou ja, ik heb hier al een keer een video over gemaakt. Dus die zou ik hier even in linken. Zo'n oude video. Maar ik dacht, het is wel leuk om die nog even te linken. Mocht je nog iets voor jezelf willen maken of voor je moeder. Is dit echt een hele leuke. Zeker als je moeder of oma of een vrouw die je waardeert van koffie houdt. Ik kreeg net een pakketje van Zara binnen. Oh, ik zet jullie even zo neer hoor. Als je de vorige vlog hebt gezien, weet je dat ik wat heb besteld. Maar dat was best veel. Dus ik weet niet wat hier dan in zit. Dit kan nooit alles zijn, Emmy, voor jou. Of wel? Nee, dit is één broekje. Nou, die is wel leuk. Vind je hem mooi, hè? Dit is dit broekje. Heel leuk. Hij is ook lekker lang, lijkt. Misschien, ja. Zara valt dus klein. Dus ik ben bang dat dit misschien al te klein is. Maar ik ga wel even kijken. Ik ben benieuwd wanneer de rest komt dan. Ja, en dat gaan we dan nog wel zien. Hé? Hallo. Het is... Oh, dit is handig. Het is donderdag vandaag. Ik heb vanmorgen even gewerkt. Nog steeds voor na de meivakantie. Ja, dat is gewoon best wel een klus. Maar we zijn eind gekomen voor deze week nu klaar. Dus ik hoef alleen morgenochtend nog te werken. Maar dat is gewoon met de kinderen. Eindelijk met de kinderen. Heel weinig kinderen maar, want het is nog steeds noodopvang. Maar met kinderen. Niet meer aan de telefoon of achter de tablet of met papieren om me heen. Dus daar kijk ik wel naar uit om echt even lekker met de kinderen iets leuks te doen. Oh ja, ik moet morgen trouwens om 7 uur beginnen. Is op zich helemaal niet erg. En dat heb ik vaker gedaan. En, hè? Maar ik moet Emma dus meenemen om 7 uur. Dus ik ben heel benieuwd hoe dat gaat. Ik denk dat ik vanavond alles vast klaar ga zetten. En dan gaan we morgen maar gewoon zien. Maar daarnet kwam dit. En wat is dat? Zijn dat kleertjes voor jou? Zullen we eens kijken? Dus ik dacht, ik unbox hem even met jullie, maar ook met Emma. Ik denk dat vindt Emma vast ook leuk om te zien. Oh, Anne! Oh, is het allemaal voor jou? Jeetje! Jeetje! Emma, Emma, Emma. Oh, Anne, wat vind je hiervan? Deze trui. Wat vind je van deze trui? Kijk, hij heeft een hartje. Hij heeft een mooi hartje. Vind je hem mooi? Een lachje. Ik vind hem zelf een beetje een flubbig stofje. Ik ga even kijken of ik daar ook leuke dingetjes... Ik ga sowieso als dat van Zara helemaal binnen is kijken wat ik wel en niet hou. Dan hebben we twee broekjes, M. Of twee leggingjes. Of, nou ja. Oh, die zijn mooi. Leuk met een knoopje. Gewoon groen. Simpel, maar dat staat wel leuk bij een aantal items die ik heb. En hij is ook in het grijs. En dat is ook altijd handig. Mooi hè, meisje? Vind je die ook mooi? Dit is altijd handig. Deze heb ik in maat 50 gehad en in maat 62. Een roze, een wit en een grijs shirtje. Dat komt altijd van pas. Ook handig voor naar het kinderdagverblijf. Ze spuugt nogal veel. En op het kinderdagverblijf doen ze altijd heel keurig een schoon shirtje aan. Dus dan kan ik zulke soort shirtjes gewoon meegeven. En dit zijn de leukste items, Em. Oh. Ja, word je er ook enthousiast van. Kijk, dit shirtje. Is dit een kleur die jou staat? Emmy, kijk eens naar me. Emmy. Hé, hey, staat deze kleur jou? Ik weet het niet. Maar dit is een blouse-achtig shirtje. Een beetje zo'n hydrofielstof met knoopjes. Oh, mijn batterij is bijna op. Snel. Ik heb geen zin om een nieuwe te pakken.
Deze vind ik het allerleukst. Emmy, kijk. Wauw. Deze is mooi. Zo'n blouse met hier geborduurd. Die voelt echt lekker dik ook. Echt heel leuk. Ook knoopjes op de rug. Oh, Emmy, mooi zeg. Ja. Nou, ik ga even kijken. Nou ja, ik moet eerst wachten op de Sarah bestelling en dan ga ik er naar kijken. Maar dit was dus de H&M bestelling. Wij gaan lekker spelen en een boodschappenlijst maken. En dan zie ik jullie straks weer. Doeg. Het is inmiddels avond en morgen moet ik dus met Emma om 7 uur op mijn werk zijn. Dus ik heb al van alles klaargelegd. De jas, de tas met kleertjes, de maxi cozy met de slaapzak. Maar die was nog een beetje nat, dus die heb ik hier zo overheen gehangen. Dit is een nieuwe slaapzak, want de andere was te groot voor. En morgen hebben we een strakke planning. 5:30 gaat de wekker. Ik ga douchen. Daniel gaat ontbijt maken. Terwijl ik me opmaak, eet ik mijn ontbijt. Dan ga ik Emma eten geven. Ga Daniel met Emma douchen. En dan ga ik er vandoor met Emma. That's... Ja. Daniel is een snack aan het uitzoeken. En er komen opeens allemaal dingen tevoorschijn. Deze heb ik echt al een tijd geleden gekocht. Ja? Ja, ik had op zich wel zin in die wasabi-nootjes. Ja? Ja. Niet die? Ja, kan ook. Dat papier lekker. Jij mag kiezen. Ik heb daar wel zin in, omdat je dat zei. Dus. Maar goed, ik ben benieuwd hoe de planning morgen gaat verlopen. Ik leg mijn camera... Ah, er zit een haar op mijn neus. Ik leg mijn camera in mijn werkkamer neer. Misschien dat ik jullie een update geef. En als dat niet zo is, dan zal het wel gehaast zijn. En zou het niet gelukt zijn. Maar ik hoop dat het lukt. Slaap lekker, thee? Mag ik hier? Ja. Ja, ik weet niet zeker. Ja, nou ja, dus we gaan het zien morgen. Right on time. Goedemorgen, meisje. Wat heb jij nou? Heb je konijn opgegeten? Kom je lekker drinken, meisje? Hallo jongens, ik ben terug van werk. Het is al 4:00, ik heb boodschappen gedaan. En Emma die ligt op bed, we weten niet of ze gaat slapen, maar ze ligt op bed. En zo druk op werk met regeldingen en zo. Dus we hopen dat Emma gaat slapen, dan gaan wij even Vienna kijken. Daar waren we gisteren mee begonnen. Dus kijken of we die af kunnen kijken. Goedemorgen, het is zaterdag weekend en Daniel is bezig met de box. Die ligt op zijn kant, want die bak die daaronder zit, die ging niet zo goed open. Dus hij gaat iets op bedenken. Nu gaat hij stofzuigen. Waarom ga je stofzuigen nu? Kijk eens naar die... Oh, hij heeft gaatjes geboord. Ja, dan kan ik toch wel... Ik kom zo bij jullie terug. Nou, daar ben ik weer. Daniel is met de box bezig en ik ben hier. Zit ik tussen oude kleertjes van Emma die ze niet meer past. Echt al zoveel. En zulke leuke dingen ook. Zoals dit pak heeft ze heel veel aangehad. Superleuk. Nou, echt van alles. Wat ze, ja, oh. Maar dat past dus allemaal niet meer. En dat zit nu in dit kleine bakje. Maar ja, goed. Zoals je ziet past dat dus niet. Zie je het? Ja, past het dus niet. En hier heb ik een mega bak. Met onze paasspullen. Nou ja, en zoals je ziet is die bak dus te groot. Dus ik wil dit omwisselen. Hier zitten... Nou, hier hoef ik dan eigenlijk niks mee te doen, denk ik. En hierin zitten onze... Pam pam, oranje spullen. Maar ik wilde eigenlijk haar spiegeltjes in deze koffer doen. Want met Koningsdag... heb je dat in deze vlog gezien? Ja. Kon je natuurlijk zien dat ze in deze bak heel leuk van alles eruit aan het halen was. Ik dacht, hoe leuk is het om... wat spiegeltjes erin te doen. En dan kan ze zelf... Wat doe je? Kan ze zelf spiegeltjes kiezen. Dus dat is wel leuk. Dus ik ga dit nu allemaal omgooien. En dan laat ik het zo aan jullie zien. Wap, wap, wap. Jongens, ik heb de... dit is ook namelijk de slingerbak. Heb ik de ballonnenpomp gevonden. Je moet even kijken. Emmy, wacht, wacht. Mama gaat weer. Je moet het even vastleggen voor later. Dan kan je dit terugzien. Kijk, Emmy. Vind je het leuk? Je bent ook een rare meid, hè? Wil je er even mee spelen dan? Oh, dat is zo schattig. Een koffer met speelgoed staat klaar. Ze was er net al dingen uit aan het halen. Dus dat is echt heel leuk. Dus. Het gaat goed. En dit zijn alle oude babykleertjes. Maat 50, 56 en 62. Paasspullen. Dus dat kan naar zolder straks. Jongens, ik ben zo enthousiast. Het werkt.
De koffer werkt. Ik vind het echt heel leuk. Het is inmiddels even verder hoor. En Marie heeft tenminste een dutje gedaan en die is nu weer wakker. Je bent weer wakker, hè? Hé? Hey. Kom je naar ze toe? Kijk, ze heeft dit boekje bijvoorbeeld uit de koffer gehaald. En hier zo ligt nog een knuffel. Die heeft ze eruit gehaald. Ja. Oh. Oh, dit is niet... Nee, kijk uit hoor. Oh, jongens. Ja. En vind je het ook leuk, de koffer? Er zit zoveel moois in. Je ontdekt weer allemaal nieuwe dingen. Echt leuk, ik ben echt enthousiast. Emmy, kun je zelf kiezen waar je mee wil spelen? En ontdekken? Ja, ik ben enthousiast, echt leuk. Een tip, als je dus ook, ja, het hoeft niet per se een koffer te zijn denk ik, maar iets laags waar ze wel bij kunnen, dat ze zelf kunnen kiezen. Misschien heb ik er nog een keer een artikel over tussen de drie zussen opschrijven, over je kindje zelf speelgoed laten kiezen. Helemaal in het begin gaf ik haar gewoon speelgoed hoor. Maar al vrij vlot, dan liet ik bijvoorbeeld een knuffel zien. En als ze dan niet echt reageerde, liet ik een ander speeltje zien. Als ze dan weer niet reageerde, liet ik weer een ander speeltje zien, totdat ze echt enthousiast was en het pakte. Of ik legde dan speelgoedjes om erheen, dan kon ze zelf kiezen waar ze mee wilde spelen. Dus, nou, ik ga er wel een keer een artikel over schrijven. Want dat lijkt me wel heel erg leuk om ook een beetje zo van die pedagogische artikelen te schrijven. Kijk dan jongens, hoe schattig ze is. Hé! Hey. Hé! Hey. Kijk, heb je je voet? Heb je je voet? Hé! Hey. Ja! Ga je kusjes geven? Hallo, het lijkt wel weer Koningsdag. Wij gaan Ik hou van Holland spelen met mijn familie op Zoom. Heel erg leuk. Ik ben benieuwd. We hebben een lekker snackbordje gekregen. Nee. Ja, ja, dat is waar. Dat is waar, de ijstijd. Ik vind het wel een moeilijke vraag, Ouder. Hoor. Ja, ik vind hem goed. Geen idee. Stenen tijdperk. Stenen tijdperk. Knoop door. Dat is goed. Oh. Een aantal punten kunnen hebben. Je ziet een halvering onderaan. En als hij op een blauw cijfer komt, dan gaat het naar de jongens, toch? Nee, oh. Min 10. Kan ook van alles gebeuren. Oh jongens, het is inmiddels maandag. Ik ben helemaal de vlog vergeten af te sluiten. Vorige week ook. Toen heb ik het maar zo gelaten. Maar om nou twee keer geen gedag te zeggen, is wel asociaal. Dus, dag en bedankt voor het kijken. Ik hoop dat je het vlog weer leuk vond. Laat vooral weten in de reactie wat je ervan vond. En dan zie ik je volgende week. En dan is het moederdag. Dus abonneer vooral en tot dan. Doeg!